Hey hoi, en wat leuk dat je me joggen. Weet je me nog, wij fietsen hier de stad in, Haarlem, want daar ben we. Het is november en dat kan nog mooi met waar. Eigenlijk is het gewoon prachtig. We laten deze meisjes maar even oersteken. Hey, je wien we bleun, hè? Houd je hem vast, want we gaan weer op pad. We gaan op pad, maak eens knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en dus fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. Een keer op pad. Nou, het centrum. Hier zullen we de Grote Tjerke, oftewel de Sint-Bavo-tjerke. Het tjerk is gebouwd in de bouwperiode 1370 tot 1520 en het leidt onder de Grote Markt, midden in Haarlem. In het tjerke lezen ongeveer 400 grafstenen en onder het koor daar bevindt zich het graf van de schilder Frans Hals. In het tjerke zit het prachtige piepwargel. Dat bouwt is tussen 1734 en 1738. Dit is een Müller-wargel. Doet het wargel kleer wie het grootste wargel ter wereld. Het had 62 stemmen en ongeveer 5000 piepen. En de liedste die had het formaat van platleed. In 1766 is het bespielen door het doek zingen hier oude Mozart. De toer van de tjerke is ruim 28 meter groot en maakt van hout met leer bedekt. En door. Nou, dat vind ik een mooie tasje. Deze. Ja, ik dus net zo. Maar als je in één keer barst, ja, één keer, dan gaat die loodgieter even terug. Kageltje hoor. Want dat is net echt tropisch. Maar Claire, we zijn
Dat ben we bij Knauske. En wat is nou de hennereis opvoer? Zal ik je maar eens zien laten? Want het leek in ieder geval als die de krokussen hier al in bloei. Nou, volgens mij is dat dus zo. Zo. Is dat gek? Nou, en door. Oh, zo, we stelen. Even wat informatie. Ik ja dat we morgen naar de Saanse Schans gaan. En dat is een museumdorpje. Zei ze. Nou, kost het gewoon intreden om iets aan het dorpje te komen. Dus dat ik echt gewoon. Dat leef ik nog wel heen. Omdat had de baas wil, dan doen we dat. En zo is dan ook nog maar één. Precies. Oh, telefoon. Oh nee. Wij gaan op paard. En wel uit eten. Oh, dat idee had ik net echt. Ja, Oh. dat ding is koud. Een drokdikje hier trouwens. Dan zei jij rekker op politie. Zo, het is ook dringend trouwens. Ongeveer een kwartier. Nou, zelfs starting. Het is 12 graden. Een beetje fris, ja, maar. Een beetje briek horen. Dus de bus moet ontwikkelen. Dat ligt me het handigste. En daar verderop zit een heel leuke Christwinkel. Die is al helemaal in de sfeer van de Christ. Mooi. Nou, het kruispunt hebben we nog een bever, hè? Maar
Doe koud, ja. Aan het kacheltje aan. We zijn er weer, een beetje knauwske. Dus de fietsen aan de knaus vast, die maakt je keer aan het zeil vast. Dus dan kan er net een kant uit. Nou, daar gaan we. Specie? Ik denk zo meteen helemaal niet meer. Klaar. Klaar is klaar. Hè. Even een blik hoe de camping. Dat is trouwens een wc en een douche. Zullen we zien dat dat wat is? Dat is wel licht. Nou ja. Dat is perfect. Toilet. Dus dit. Oh, dat is ook een toilet. Kun je net douchen. Nee. Kun je alleen nog toiletten. Ja, zeg ik beter nog. Douche ga je ook in de camper zelf natuurlijk. Hè, dus, nou, dikke prima. En dan kun je water halen. Hè. Dus je zit een waterpunt. Leuk hè? Oh, daar gaat nou weer. Daar zit zo'n flatgebouwje in hoor. En dan, die ene had blauw licht, die hoorde die had wat rood licht. Dus op zich heel leuk. De onderste die had blauw licht en daarboven die had wat rood licht. En helemaal daarboven die had een knipperlicht. En dat is dan een vliegtuig. Nou, we gaan een warmte in. Waters. Goedemorgen. Het is snijn. Daar ben we. Krijg even lekker douchen. Dus knoosje. Die is nou even aan het douchen. En Joert zijn we naar de Zaanse Schans. Nou, nog nooit west. Maar ik ben op meer plekken dan het west. We ben ik nog nooit in Zeeland west bijvoorbeeld. Daar moet ik ook altijd graag een keer heen. Nou, in ieder geval denk ik wel weer aan zijn heen. We zullen laatst even ontbijten. Dus even zien dat we hier ook nog... alweer ook nog lozen kennen. Dat zou misschien ook nog wel mooi zijn. Maar die indruk had ik net echt dat dat ken. Nee. Nou, maakt het op zich net zo heel vol uit, maar dan maken we het uit ook nog. Dan maken we thuis in de put van. Nou, het is weer prachtig mooi waar. Het is natuurlijk jest, dus het is net tropisch. Maar dat maakt het niet uit. Het is in ieder geval net heel erg koud. Nou is Knauwske die kacheltjes die te druppen. Maar die gaan we onverzelf. En daar is het centje.
Dikje is toch wat drokje. Ik nou steeds van bevelst het onder dit plakje. Nee, of in ieder geval dan net op nummer 18, wat is dit? 15 tot en met 18 en die daarna stem was in ieder geval dan net steken. Dan stiert Steves in de dik aan en dat gaat dan wel de hele nacht een beetje terug. Nou ja, we slaan wat eten. Even voor de duidelijkheid, dit is natuurlijk een prachtige uitvalbasis voor hele mooie tripjes. Alleen ja, als net op deze plakje steen je vlak bij de dik, dus iets naar voren. En dat is echt helemaal perfect. En er was licht. Zaanse Schans, dit moet het wel. Elk half uur speelde het carillon heel even. Okay. Ja. Dus ik stond de mensen gewoon te vertellen dat dit een klok was. En ik dacht wel iedere keer, belachelijk zo'n ding, zo'n klokje eraan. Ik stond gewoon te liegen. Of te liegen. Ik is gewoon niet bezig. Ik ben graag heel erg. Ja, snap ik, ja. Ja, ik doe het maar wel. En dit komt uit een landhuis ergens in het midden van het land. En vroeger die mensen die aan de grachten woonden, dat was verschrikkelijk. Ja, en die hadden een landhuis. En uit zo'n huis kregen dan, het was een tijdje in zo'n met zo'n torentje tegen boven ja, een trein, een klokkentorentje. Nou, En met deze prachtige beelden bereidt we toch weer een einde aan deze vlog. We zitten weer zowat op 20 minuten. De Zaanse Schans, echt wel de mooi te burgen, ja. En even voor de duidelijkheid, dat camperplakje in Haarlem, perfect, ja. Alleen dan mag gewoon net onder de grote dik staan. Het vervallen van uw beziekje rond deze Zaanse Schans zou hem helaas pas op 2 weken. Dus net volgende week, maar die weken daarna. Dan show je hem natuurlijk weer. Wat denk je van u? Hey, ben je nog geen abonnee? Word dan even een abonnee. Hè? Dat is heel makkelijk en het kost het niks. Zet hem naar Toemkom heen
En dat Bijltje, jongen, dan krijg je gewoon een seintje terwijl het vlog online komt. En misschien ben je hem hier ook wel eens west. Zet het dan even onder deze video. En zet er dan even bij wat je hem ervan vond. Altijd leuk. Hey, ik zie hem de volgende keer. Want dan ben we weer op paard en in de Saamse Schans. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paard, Marcus